Vandaag komen wij als Omroep ZVL kijken bij een zomerpicknick, georganiseerd door Hulst voor elkaar. Het schijnt dat de bewoners van de gemeente Hulst zich wel eens eenzaam voelen. Zo'n 12.470 personen. Dat is eigenlijk 8% meer dan het landelijk gemiddelde. En wij komen daar vandaag een kijkje voor nemen. Jacqueline Blommaert, social worker van Hulst voor elkaar. Is het een groot probleem, de eenzaamheid onder de bewoners in Hulst? Dat weten wij natuurlijk niet, want mensen die eenzaam zijn, die kloppen niet altijd aan. Dus daarom proberen wij zoveel mogelijk te organiseren en toch zeker in de zomermaanden, of het is eigenlijk altijd wel, maar in de zomer zijn er natuurlijk heel veel mensen die zijn of op vakantie, de scholen zijn dicht, de clubs zijn dicht, het ligt allemaal 6 weken stil. Dus hadden we bedacht om maar leuke dingen te organiseren in deze periode, waaronder de picknick. Bert Pleunis. Mag ik jou eigenlijk een beetje een held noemen? Nou, zo zou ik het niet noemen. Ik wil nog iets betekenen voor de maatschappij op een andere manier van ik gestopt ben met werken. Dus, dat doe je in de vorm van vrijwilligerswerk, heb ik begrepen. Dat klopt, ja. Dat is een passie van mij. Ik ben toen gestopt met werken en ik dacht, ik kan nog iets betekenen voor de maatschappij op een andere manier. En dan wil ik graag vrijwilligerswerk gaan doen. Dus eigenlijk, als ik het goed begrijp, doe je al heel wat om de eenzaamheid tegen te gaan, hè, voor de inwoners van de gemeente Hulst. En wat zou jij nog als advies kunnen geven aan mensen die nu straks kijken op het tv-programma? Van joh, help een ander. Meld je eigen aan en kom gewoon bij de groep zitten en doe gewoon gezellig mee. Kom gezellig eten. Het is veel gezelliger om met een groep te eten als alleen. En voor de prijs moet je het niet laten. Want het is een beetje de sociale angst misschien om zich aan te melden en hier naartoe te komen in eentje. Denk je dat dat het is? Ik denk het wel. Dus sommige mensen schamen hun ervoor, maar daar hoef je je niet voor te schamen. Iedereen is welkom. Hoe je ook bent, maakt niet uit. En bereid jij op 9 augustus deze geweldige picknick ook weer voor? Ik hoop dat er meer aanmeldingen zijn dan vandaag en dan wil ik het weer graag bereiden voor die mensen die er komen. Nou, dankjewel. Als je even terug inzoomend op die eenzaamheid, ben je zelf ook wel eens eenzaam? Ik denk het wel, ja. Ik denk dat iedereen wel eens eenzaam is, ja. Je hoeft niet per se alleen te zijn om eenzaam te zijn. Je kan ook eenzaam zijn in een grote groep. Dus je kan sociale eenzaamheid, maar je hebt natuurlijk ook emotionele eenzaamheid. En soms hebben we wel eens dat we een beetje down zijn en ons een beetje alleen en eenzaam voelen. Ja, tuurlijk. Sharmilla, een vrijwilliger van Hulst voor elkaar die ook deze picknick vandaag mede mogelijk heeft gemaakt. Mag ik vragen, ben jij wel eens eenzaam? Ja. En ja, dat is een heel kort antwoord. Ik ga er wat op inzoomen. Woon je hier al lang in Hulst? Nee, ik kom wel al vanaf mijn geboorte hier. Ik heb hier familie wonen. Ik kom oorspronkelijk uit Amsterdam. Mijn moeder woonde hier. Die is overleden en ik ben hier komen wonen. En ik ga hier een nieuw bestaan opbouwen. Maar het was wel een heel overduidelijk ja. Ik voel je eenzaamheid mee. Ja. Is dat de reden dat je vrijwilliger bent geworden? Ja, onder andere. Ik vind het zelf leuk om onder de mensen te komen. En ik wil andere mensen ook naar buiten trekken. Nou, dankjewel. En ik wil je nog heel veel plezier wensen op deze picknick. En ben je er ook bij 9 augustus weer? Ja. Ik probeer, ik wil wat meer doen in deze plek. In deze plaats ook om nieuwe mensen ook te ontmoeten. Dan gaan we jou nog vaker zien, Sharmilla. Hartstikke leuk. Ja, en dank u wel. Ja, dat heb ik uiteraard ook opgezocht. Blijkt wel dat 66% van de bevolking van Hulst kerngezond is. Dat is ook weer mooi meegenomen, toch? Dat is al mooi meegenomen, maar er zijn natuurlijk we doen ook preventieve dingen. Want ik bedoel, je had het net over het stukje eenzaamheid. Je kan natuurlijk ook preventief werken. Dat je zorgt dat je een beetje onder de mensen blijft komen. Dat je een sportje doet, dat je gewoon gezellig iets gaat doen met anderen, dat je niet eenzaam wordt. Dat is natuurlijk ook belangrijk. En dan nog een vraagje. Hoe kan het dan dat 8% van de bevolking van Hulst dan toch 8% meer dan Nederland? In Nederland is het 46% van de bevolking is wel eens eenzaam. In Hulst is dat 54%. Hoe zou dat kunnen? Ja, hoe zou dat kunnen? Dat is een goede vraag. Isabel en Gonnie, 2 inwoners van de gemeente Hulst, die zich aangemeld hebben voor de picknick. Isabel, ik kom eerst even bij jou. Voel jij je wel eens eenzaam? Ja.
Is dat de reden dat je je eigen aangemeld hebt vandaag? Ja, dat ook. En ook nieuwe mensen te leren kennen. En heb je al nieuwe mensen ontmoet? Jazeker. Zeker Gonnie die naast je zit. Gonnie, voel jij je wel eens eenzaam? Ja, heel veel. Dat is ook de reden dat je hier nu bent? Ja. Zijn er nog meer dingen waar je aan deelneemt, behalve deze picknick, om de eenzaamheid tegen te gaan? Ga je wel eens wandelen bijvoorbeeld of zo? Wandelen doe ik regelmatig. Of ik bezoek de basiliek. Oké, misschien kun je nu samen met Isabel lekker gaan wandelen. Is dat niet een goed idee? Zeker. Nou, is goed. Ik denk dat mensen het heel moeilijk vinden om aan te sluiten. Dat ze zich ook een beetje schamen omdat ze eenzaam zijn. Maar je hebt natuurlijk ook mensen die een kleine beurs hebben, is het ook moeilijker. Want overal waar je naartoe gaat, kost er altijd wel wat geld. En dat maakt het ook moeilijker. Wil je naar een sport, dat kost geld. Dus ja, dan proberen wij mensen wel te helpen of ze misschien ook een beetje financieel daar ondersteuning in kunnen krijgen. Ja, nou dankjewel en ik wens je nog heel veel plezier, smakelijk eten. Dankjewel. Nou, dat was hem dan. De zomerpicknick. Georganiseerd door Hulst voor elkaar. Tegen de eenzaamheid onder de gemeente, onder bewoners van de gemeente Hulst. 9 augustus is er weer een. Dus schrijf je in, kost maar €5. Wij komen als Omroep ZVL misschien weer een kijkje nemen. Tot dan.